stroomopwaarts. Geïnspireerd op gesprekken met mijn schoonvader. Ze hebben mijn machines de stroom kronkelend gemaakt. Moest terug naar de tijd toen ik nog een klein manneke was. Ik heb de stroom met schub en kreugen nog recht gemaakt. Ze zijn niet goed wijs. Zo blijft het toch aan de gang. Al is de grond, sinds de stroom recht is, wel veel droger geworden. Ik moet mijn hoofd tegenwoordig bekant iedere dag water geven. Dat is maar ongemak en het is ook niet goed voor het gewas. Als klein manneke kon de sommers in de stroom schoon speulen en snoeken vangen in korte broeks tussen bloempjes en brandnetels. Dat kon later niet meer. Door het kalaniseren stond hij dan dik dreug. Maar nou hebben ze mee machines de stroom weer kronkelend gemaakt. Eerst dacht ik nog, wat gaan ze toch doen? Maar het is toch genoeg schoon geworden. Ik ga je er met plezier naar even wandelen. Dan kijk ik naar de bloempjes en wisjes die er weer zitten. Zijn ze het nou ook zo schoon weten te houden? Ooit moest ik met schub en kreugen de stroom recht maken. Dat deden we gewoon. We dachten dat dat de vooruitgang was. Beter voor de boeren, het land en ook een beetje voor mijn eigen. Ik heb met dat gegraaf toch een schoon zakcentje bij verdiend. Maar ze zien maar, al verandert alles. Water blijft toch nat. Nat en noddig.